Nog even en dan verhuizen mijn gezin en ik hier naar deze nieuwbouwwoning in Holte. Het huis is praktisch klaar om opgeleverd te worden. Het ontbreekt echter nog aan één ding. We hebben nog geen stromend water, er is nog geen elektriciteit en we hebben geen gas om de kachel te laten branden. Al voor de zomervakantie is de aanvraag voor het aansluiten van de nutsvoorzieningen de deur uitgegaan. Maar we moeten nu nog 6 tot 7 weken wachten voordat we definitief aangesloten worden. En daardoor loopt onze planning behoorlijk in de soep. Zoals het bij ons gaat, gaat het bij velen. Zo leerde ik uit een rondgang langs bouwbedrijven en kopers. We hebben ongeveer nu al 2-3 weken geleden zouden we aangesloten worden. En eigenlijk al in eind december en eigenlijk al begin december. Het is hier keer uitgesteld en je hebt geen idee wanneer ze komen eigenlijk. Wat is de grootste frustratie? Dat je gewoon niet weet waar je aan toe bent. Dat ze gewoon niks van zich laten horen. Dat ze dus over de deadline heen gaan en dat je vervolgens niet weet wat er gebeurt. Met name de installateur, die kan niet testen, want er is geen water. We zitten in een volledig elektrische woning, dus elektriciteit heb ik met een kabel aangesloten. Water hebben we ook nodig, anders kunnen we niet verder. De bouwbedrijven zijn huiverig om dit probleem in de publiciteit te brengen. Bang om tegengewerkt te worden. We hebben een aantal grote bouwbedrijven gesproken en allemaal vertellen zij hetzelfde verhaal. Zo laat een groot bouwbedrijf uit Twente met vestigingen in heel Nederland in een schriftelijke reactie weten. De bedrijven die de woningen aansluiten, de kabelaars, hebben een enorme machtspositie. En de volgorde van aansluiten is verre van transparant. Ze hebben een contract met een netbeheerder en als bouwer zijn wij volledig afhankelijk van hen. Als zij ons onderop de lijst plaatsen, dan hebben wij een probleem. Dit is natuurlijk waar het over de discussie echt over gaat, dat men graag wil weten, ja, waar staan we nu als bouwers? Hè? Want we doen een aanvraag. En dan zijn we opeens afhankelijk van de netbeheerder en de aannemer die voor de netbeheerder werkt. En ja, daar heeft men niet altijd inzicht in als bouwer. En ja, daar wordt heel veel over gesproken, van ja, wordt hij een beetje nerveus. En daar gaat ook vaak het gesprek over. Ja, maar ik weet niet en waarom bellen ze me niet en waarom hebben we daar nog geen communicatie over en nou, doe het maar op. De koper merkt daarvan dat eigenlijk als hij ziet dat zijn huis klaar is, het huis al klaar is, maar hij nog geen gas- en elektra-aansluiting heeft. Dus we kunnen het een beetje humoristisch bekijken, zeg, doen een romantisch opleven met kaarsen, maar daar heeft hij niet zoveel aan. In een spannende tijd dat je een nieuwe woning krijgt, kan je er eigenlijk nog niet in omdat je geen gas en elektra hebt. En ja, dat is wel heel jammer. Wij leggen de problemen voor aan de directeur Infra van Enexis, de leverancier van gas en elektriciteit voor Overijssel. We zien eigenlijk een tweetal problemen die we hebben. We hebben aan de ene kant een probleem dat we heel moeilijk technisch personeel kunnen krijgen om voldoende onze aansluitingen te maken. En we zien ook dat er een enorme toename is in woningbouw. En dat wij het afgelopen jaar 25% meer aansluitingen hebben moeten maken dan de jaren daarvoor. En als we dus termijnen niet halen, ja, kijken wij hoe dat wij met onze eigen monteurs dat zo goed mogelijk kunnen aanvullen, zodat wel de afspraken met de klanten kunnen halen. Hoe spreekt u dan de onderaannemers aan? U bent gewoon toch in feite gewoon de opdrachtgever. Dus dat is ook. Klant is koning als zij er een potje van maken. Ja, als zij er een potje van maken, spreken wij ze natuurlijk op aan. Dat lijkt nu toch wel een beetje aan de hand te zijn de laatste tijd. Dat er toch een beetje een potje van gemaakt is. Ja, maar dat heeft niet alleen met dat heeft te maken met of zij of onze onderaannemers hun afspraken nakomen. Of wij zelf onze afspraken nakomen. En of wij goed genoeg de informatievoorziening doen. Ja, dus het is een heel treintje van partijen die hierbij betrokken is. De bouwer van het huis, wij als Enexis, de onderaannemer van ons die het werk uitvoert in veel gevallen. Ja, dat zijn toch dingen in de communicatie die je goed op elkaar kan moet afstemmen. En dat gebeurt niet altijd. Ja, dat is ook het volgende. Van als wij er dus niet zijn en ze komen hier, bij de buren waren ze ook niet aanwezig. En ja, dan raak je wel in paniek natuurlijk als mensen zijn. Van ja, wat als ze er eindelijk zijn? En ja, ze gaan weer weg omdat ze niet naar binnen kunnen komen. Ja, dat wil je natuurlijk niet. En deuren openlaten is natuurlijk geen optie met alles wat je al in huis hebt staan. Ja, nou, wij horen dat ook. Hè. Dus, en we proberen ons best te doen om zoveel mogelijk inzicht te geven in hoe onze planning eruit ziet, wanneer dat wij komen of wanneer dat onze aannemers komen om aansluitingen te maken. En ik zou ook zeggen, ja, op het moment dat er onduidelijk over is, ja, neem contact met ons op. Want als we niet weten dat je een probleem hebt, ja, dan kunnen we je ook niet helpen. Is een excuus op zijn plaats? Ja, absoluut. Ja, ik denk ook dat we een tijd lang niet hebben gezien dat dit echt een toenemend probleem was. En sinds oktober hebben wij ons uiterste best gedaan om zoveel mogelijk dat terug te brengen. En ik denk ook wel dat dat gaat lukken. Maar inderdaad, excuus voor
mensen die, die hier toch mee in de kneep zijn gekomen, ja, dat vinden wij echt heel vervelend. En daarvoor onze excuus, zeker.